Het was bomvol in de Hamen in Beek bij het duel tussen twee ploegen die op de ranglijst maar 1 punt uit elkaar staan. Het is 7-6 in het voordeel van Blauw-Wit. En het is 8-6 door Niek Storken, de linker opbouwspeler van VNL. Hij scoort inmiddels zijn 6e doelpunt. Dit is dus VNL in het rood-zwart. Met Eusen, de rechter opbouwer. En een goed schot. Het is Mennens. Hij scoort 8-7 en deze Mennens kwam van Cesar. Hij speelde weinig omdat hij op de plaats staat waar normaal Rutger Sander speelt. Marcel Eurelings, 9-7. En Blauw-Wit, het ging door. Het speelde in de eerste helft een hoog tempo. En het kon de toeschouwers, de vele toeschouwers, echt boeien. 10-7. Bart Hofmeijer, ook een van die jonge spelers van dit team van trainer-coach Paul Koenen. VNL dan. Met opnieuw Erik Eusen. Een goed schot. Te machtig voor Dick Mastenbroek. Erik Eusen, een van de routiniers uit dit team, scoort 10-8. Opnieuw de Blauw-Wit aanval. Slordig balverlies. Dan een break-out voor Mark Smets. En een domme overtreding van Hofmeijer. Die terecht van de twee uitstekend leidende scheidsrechters een 2 minuten tijdstraf krijgt. VNL dus 2 minuten met een man meer dan Mark Smets tegenover keeper Dick Mastenbroek. En Mastenbroek zou Mastenbroek niet zijn als hij dit klusje niet even zou klaren. Jarenlang keeper van Sittard en keeper van het Nederlands team. Blijft dus 10-8 voor Blauw-Wit. Dat een enorme inzet speelde. Aanval Blauw-Wit. Marcel Eurelings dringt dan door in de verdediging van VNL. Geel is er dan voor Mennens. En een strafworp. Opnieuw Niek Storken. Met die vreemde beweging bij dat schot. Zijn 7e doelpunt betekent 11-8. VNL met Rutger Sanders. Een aanvallende fout dan gegeven. En Blauw-Wit weer. Met Storken. Een schitterende schot van deze man die inmiddels 32 jaar is, maar bezig aan een schitterend seizoen. Daar wordt de ruststand 15-12 en is dit een peinzende VNL-coach Wil Jacobs. De tweede helft. We pakken de wedstrijd op bij 23-20, nog steeds in het voordeel van dit Blauw-Wit, dat onverdroten voortgaat. Opnieuw Marcel Eurelings. Bal naar links, naar een van de jonge spelers. Dan wordt het 24-20 door, ik zei het al, Mike Onink. Een van die jonge spelers in dat team van Paul Koenen. Inmiddels ook een andere keeper bij VNL. Raymond Keulen in plaats van Mark Gorissen. Dan een overtreding van de eerder genoemde Mike Onink ten opzichte van Mark Smets. 2 minuten tijdstraf. Dit is de boosdoener. En VNL in balbezit. Opnieuw Mark Smets. Hij scoort 24-21. Maar nog steeds is daar die voordelige marge voor Blauw-Wit van 3 doelpunten. Het schitterende vliegertje. Schitterende vliegertje van Marcel Eurelings. De aangooi is van Raymond Stijvers, de aanvoerder van Blauw-Wit. En de afmaker heet Marcel Eurelings. 25-21, een beauty van een doelpunt. Goeie aanval van Smets. Goeie redding van wie anders dan Dick Mastenbroek. Die binnenkort zijn baan in het ziekenhuis verruilt voor een sportzaak in Roermond. Marge dus nog steeds 4 doelpunten. Eurelings met een snoeihard schot. En dan zijn er nog 6 minuten te spelen en is het 26-21. En lijkt er geen vuiltje aan de lucht voor Blauw-Wit met een marge van 5 doelpunten. VNL. Eusen. Dit is Smets. En een verrassend schot dat keeper Mastenbroek verrast. 26-22. Paul Koenen, dit is de coach van Blauw-Wit. Met nog 2 minuten en 40 seconden op de klokken is de stand 28-24 voor Blauw-Wit. Balverlies bij Blauw-Wit. Een razendsnelle break-out van Rietbroek voor 28-25. Verschil nog maar 3.
Rietbroek, gepromoveerd tot aanvoerder. En opnieuw balverlies bij Blauw-Wit. En opnieuw die aanval van VNL. Dat er toch echt nog weer in ging geloven. Op links Jorma Muiters. Dan wordt het verschil teruggebracht tot 2 doelpunten. Muiters ook een van die jonge spelers in het team van Wil Jacobs. 28-26 met nog 50 seconden te gaan. VNL. Op rechts, Mark Smets. Wordt 28-27. En dan zijn er nog pakweg 20 seconden te gaan. Blauw-Wit hier nog een keer in de aanval. De aanval over veel schijven. En dan staat daar plotseling de Noor Frode Karlsson helemaal vrij. Hij scoort het bevrijdende 29e doelpunt. Blauw-Wit wint dan uiteindelijk met 29-27 en gaat op de ranglijst buurman VNL voorbij.